De laatste 2 wedstrijden winnen en dan lekker de winterstop in. Die afspraak in de spelers met eeg op de wedstrijden Sint Omniwild en Haarlem-Maalkoor maken. Sint Omniwild komen de auto's die afspraak na. En hoe? Want Cambuur domineert en krijgt de eerste kansen, liek het schot van Mark de Vries. Tijdens de warming-up van de wedstrijd voel Leon Heese trouwens blessure uit en dus moest Sander Fischer in de basis beginnen. Hij deed het knap en hij zocht echt dat Maatje nog een grote kans krijgt. Vrij voor keeper Friebel, maar een paar centimeter naast de peel. En achterin had Cambuur de zaakjes goed voor elkaar. Rond de 20e minuut wordt er neer voortjoen, maar dan de verkeerde vromspeelbal van Mark de Vries. Tayeb gaat er van terug maar de bal en vanuit de achterin passeert hij David Meul. 1-0 voor Omniwild. Maar hoe is het mogelijk dat die bal er uit zo'n hoeken ingaat? Ja, dat was iets raar. Ik zie die man kijken om de voorzet te geven en hij schiet zelf helemaal fout. Dus op die manier belandt die bal er toch nog in. Ja, en je zegt hij raakt hem verkeerd? Ja, ik zou zeggen hij wil naar rechts schieten en hij schiet hem links. Dus ja, kijk, het gebeurt nu eenmaal. Maar misschien was dat een ideaal moment om ons wakker te schudden. En zijn we vanaf dan echt beginnen zoeken naar een doelpunt. Want bij Cambuur lieten ze haar net van de wies brengen door de onverwachte chinslag. En er wordt voortendelijk zocht naar de liekmaker. Dit is Turk, maar het paaskop Mark de Vries. Maar hij zet de bal recht op Friebel aan. En in de 24e minuut kantelt de wedstrijd dan hielendal naar Cambuur ta. Het paasje komt van Beekmans op Wouw. En dan Tuvarno Pinas, spiekerhut, maar de sliding op Wouw. Nevens Omniwild trainer Wisman wordt de bal spelen, maar skiesjochter Makkeli loekt de rode kaart. En terjochte naar zo'n gramietige actie. Ja, dan word je een beetje geholpen, terecht vind ik hoor, met zo'n rode kaart. Of terecht, vanuit mijn oogpunt. Vanuit mijn oogpunt ook. Ja, het was onbesuisd. En het jouwt Cambuur krijgt het extra setje in de goede richting. En net volle letter wordt het dan ook 1-1. De Visser zet zelfs de aanval op, gaat de 1-2 aan met Mark de Vries. En de Visser scoot de bal keurig in de vierde hoeken. Prima aanval en een prima goal. En lekker voor de Visser die de laatste weken net zo goed in zijn vel ziet. Maar dit dochter knap. En nog voor het skoft krijgt Cambuur de kans om op vastsprong te komen. Dennis van der Rey jouwt de bal aan Mark de Vries. Die zet het sterke lief erin, draait voort, helpt het uit. Maar Friebel krijgt er nog correct een handje aan. Maar correct na de pauze is het wel raak. Beekmans op het middenveld zocht Ozan Turk. Die bloedt goed naar de keeper en shit knap binnen. 2-1 voor Cambuur. En de goal valt op een wichtig moment. Ja, heel belangrijk om rust te krijgen in de ploeg. En om niet geforceerd te gaan zoeken naar die 2-1. Dus die 2-1 was heel belangrijk. Want daarna voetballen de Ljouters vrij uit en komen er kansen op een monster scoren. De goal van Friebel is bij tijden een shit-end. Beekmans in eerste instantie, Guit mooi dan 2 keer onlezen. En uiteindelijk komt de bal voor de voeten van Maatje. En die maakt het dan wel de 3-1. En daar is Menzo echt blij mee. Want zijn vleugelonvallers winnen de laatste weken uit vorm, maar de Visser en Maatje scoren nou beide. Het is belangrijk voor hun en dat zij weer vertrouwen krijgen. En op het moment dat zij weer vertrouwen krijgen, is het weer zo'n positieve inslag of weergave op de ploeg. En dat is belangrijk. Echt over uitvorm wil ik niet praten. Het is gewoon dat je in bepaalde situaties je man niet voorbij komt. En, ja, wat ze wel van een buitenspeler verwachten, maar soms komt het niet uit. Maar sneun komt het er wel uit, aan alle kanten. En echt 2 orenspelers delen nog maar in de feestvreugde. Want Paul Beekmans maakt het zijn eerste doelpunt van het seizoen. Maar wat geluk, want Friebel zocht er net goed uit. Maar Beekmans is er net minder blij mee. Want ook de middenvelder van Cambuur had zijn echte kin nog net Sjenlitten dit hier. En in de slotfase valt Ruud ter Heide dan nog in voor Mark de Vries. Maar zijn tweede balcontact maakt hij ook nog een doelpunt. De vastzet komt van Maatje en ter Heide tikt hem keurig binnen. Hij is het scoren nog net verleerd. Cambuur wint met 4-1 en doch dus wat het dwaamaat. Het is nog eens leuk om een keer een wedstrijd te domineren en 5 doelpunten te maken en de 3 punten te pakken. Dus het is gewoon wel eens een lekker gevoel terug. Ondanks we genoeg kansen en mogelijkheden kregen, hebben we maar 1 keer gescoord geloof ik de afgelopen 3 wedstrijden. Dus dan is dit goed. Als ploeg doet het je veel vertrouwen op en als individu voor bepaalde spelers zeker ook. Omdat die, wat jullie zeggen, in een mindere periode hebben gezeten. En dan is dat altijd lekker. Zeker weten.